Hey there, FAMIRI. Welcome back to my channel. And for you non-Dutch speakers, you're in for a heck of a ride. So stay tuned. Hey, so if you watch YouTube a lot, and if you didn't watch YouTube, how are you watching me? That's a very good question. But anyway, if you watch a lot of YouTube, you know that there's a tag floating around where they say I do this type of tutorial in my native language. So this is for people who don't only speak English. So if you didn't notice, I don't live in America. I live in the Netherlands. English is not my first language. Dutch is actually. So today, I didn't know what I was gonna say, but today I'm gonna do this video where I do a cute hairstyle. I do a hair tutorial, but in Dutch. So if you ever wondered what I sound like when I speak Dutch, this video is for you. If you actually speak Dutch and you didn't know I could speak Dutch, or that I actually have a Dutch channel, this video is for you as well. So I'm not gonna talk too much. I was inspired to do this video by multiple people actually, but Nikki Tutorial just did this video on my Dutch channel. Like I said, if you don't know, I have a Dutch channel. I'll link it in the iCard. I think that, oh, the iCard is here, I think. I have a Dutch channel and I do hair tutorials in Dutch all of the time, so I don't think it's gonna be hard, but we'll see, actually, I guess. So this video is for you. If you're new, please do subscribe. If you are not new, thank you for coming back and watching my crazy ass. So let's do this. Commencing the Dutch phase. 3, 2, 1. Oh, let's just say it in Dutch. 3, 2, 1. Let's go. Oké, nou, ik ga ondertitelingen hieronder zetten. Het is heet, lieve mensen. Ik ga zweten, neem me niet kwalijk, maar we gaan dit doen. Ik ga een updo doen. Ik ga mijn haar niet wassen hiervoor. Ik heb de scheidingen al apart gedaan, off camera. Dus ik heb niet gefilmd hoe ik de scheidingen heb gedaan. Om het eerlijk gezegd, niemand heeft tijd daarvoor. En ja, ik ben niet goed in scheidingen maken, dus ik ga het niet filmen, want je gaat niks van me leren als ik het doe. Maar ik ga dus je laten zien wat ik doe voor een leuke hairstyle. Let's go. Zoals ik al zei, heb ik verschillende scheidingen gemaakt. En ik ga gewoon, laten we zeggen dat ik de eerste pak. Ik ga gewoon per deel jullie laten zien wat ik ga doen. Dit is haar, het is gedroogd in een twist. Ik heb het nat gemaakt, gewassen en in een twist laten drogen. En ja. Eerst wat ik ga doen, is dat ik met mijn eerste product ga van As I Am. So Much Moisture. Dit is een hele dunne leave-in als het ware. Om je haar te kunnen refreshen. I was gonna say I like this. Ik hou echt hiervan. In het begin was ik een beetje As I Am. Oké, you know, let's see. Laten we zien wat As I Am gaat doen. But I like the products. Ik hou echt van de producten, oké? Zo, ik ga jullie laten zien. Kijk, kijk wat dit doet, lieve mensen. Het is gewoon zo dun. Oh snap, het is gevallen. Oké, clean up an aisle 2. Oké. Nou, waarom de... Oké, dit is hoe dun het is. Het lijkt gewoon op water, maar het heeft olie. En het is zo moisturizing. I like it. Dus dit ga ik voor mijn haar zetten, voor één deel van mijn haar. Gewoon zodat het een beetje vocht heeft. Zodat het moisturized is. Ik zet het voor de bovenkant, nog niet per se voor de punten. Nog een beetje. Zo, dit is mijn scheiding. Zo. Can we see it? Is it te zien? No, it's not. Okay, dit is mijn scheiding. To seal in the moisture, om de moisture erin te houden. Oh, dit is werkelijk moeilijk. Om de moisture erin te houden ga ik met de Maui Moisture Vanilla Bean Hair Butter. Zo ziet hij eruit. En dan doe ik een beetje daarvan.
Om ervoor te zorgen dat het haar hier niet meegaat. Dan pin ik het eventjes naar onder. En dan ga ik dus edge control gebruiken om mijn haar naar achteren te rollen. Ik kan niet vlechten, ik kan geen cornrow maken, dus ik rol mijn haar. Ik ga niet te veel praten, ik ga jullie gewoon laten zien wat ik doe. De rol zet ik weer in een band toe. Oké. Oeh, ik zweet. Het is echt zo heet, guys. Oh mijn goodness, het is heet. Wacht even. Oeh, jeetje. Is echt heet. Oké. Zien jullie wat ik heb? Ik heb een roll. In Engels zouden we zeggen een roll. Oké, dan ga ik naar de volgende. Dus dat is wat ik doe. Ik pak 1 deel. Ik had in totaal 6 delen. 3 aan één kant. En dan pak ik dus 1 deel. Ik ga in met de So Much Moisture. Klein beetje vanilla bean butter van Maui Moisture. Alleen voor de bovenkant. Ja, ik heb low porosity haar, dus ja. Lage porositeit haar, sorry, Nederlands. Ik heb lage porositeit haar, dus ja, het blijft op mijn haar zitten. En dan ga ik naar de edge control. En hier zo ga ik ook even mijn edges goed zetten. Ik weet niet hoe je edges in het Nederlands zegt. Oké, don't come for me. En dan maak ik een bento knot. Oké. En dan heb ik 2. En dan doe ik een derde. Oké, ik ben terug. Zo, wat ik doe. Ik heb deze genomen, een beetje losgemaakt en ik twist het weer strakker. Vast aan elkaar. En ik pak de derde. En ik twist het ook weer een beetje strak. En dan zet ik ze in één staartje. En dit is de hairstyle. Dus het is best wel makkelijk. Vooral omdat ik geen cornrows hoef te doen of geen twist hoef te doen. Zo. Dit is één kant. Ik ga volgende aan de andere kant doen. En dan ben ik zo terug. Ja,
Dus ik heb nu de andere kant gedaan. Ik heb een haarbandje genomen. En dan ga ik mijn haar vastmaken. Oké. Dit is de look. Zo'n beetje. Eén kant heeft wel meer haar dan de andere. Maar dat is niet erg. Staat dit me wel? Ik weet niet of het me staat. Misschien lijkt mijn hoofd raar. Maar ik ga oorbellen halen. En dan gaan we kijken. Waarom doe ik zo? Ik weet niet waarom ik zo doe. Maar ik ga oorbellen halen. Be right back. Oké. So. Dit is het. Ik vind nog wel dat mijn hoofd er een beetje raar uitziet met deze hairstyle. Misschien ben ik te laag gegaan met de staartjes. Zou kunnen. Laat me alsjeblieft in de comments weten of jij het leuk vond. Ik ga nu weer Engels beginnen te praten. 3, 2, 1. Okay, so that was me speaking Dutch. I don't know what I think about this video. Let me know what you guys think. Cause, like I said in Dutch already, I think it's a cute hairstyle. I just don't know if I like the way it looks on me. Maybe I went too low with the ponytails. Anyway, please let me know down in the comments if you like this hairstyle on me. I feel like from the side it looks cute. Okay, but from the front is the part where I'm not sure. Anyway, let me know. I'm gonna go take some bomb Instagram pictures. First, I'm probably gonna film another video. And no, I'm not gonna film another video today. It's too hot. I'm sweating. I'll do it another day, okay? But please let me know what you think of this hairstyle. Let me know what you think about hearing me speak Dutch. It's how I usually sound. And please mind you, when I speak Dutch, I kind of have a Surinamese accent. So not all Dutch people sound like me, okay? Yeah. That's it for today. If you enjoyed it, give it a thumbs up. Share this video with anybody who either speaks Dutch or wants to know how black people in Holland sound when they speak Dutch. Oh yeah. Okay. One last thing before I go. I'm so talkative with my hands today. One last thing before I go. I have a question. Okay, so one last thing before I go. Do you guys ever wonder what it's like to be black and live in Europe? Living in the Netherlands, for example. If you do, let me know that in the comments as well if you want me to make some videos around that. Okay, I'm done for now. I'm gonna put 2 videos here. Like I said, if you're new, subscribe. If you're not, welcome back. You're smart, you're loyal. Ring the notification bell and I will see you in the next video, which will be in English. Bye.